Aan de vooravond van de Nijmeegse Vierdaagse kan de Duitse militaire begraafplaats rekenen op een bezoek van de Bundeswehr. Zo'n 400 soldaten uit onder meer Duitsland en Nederland die meelopen met de Vierdaagse leggen kransen en staan stil bij de Duitse gesneuvelden uit de beide wereldoorlogen. Deze graven liggen hier in IJsselstein. Uit heel Nederland zijn de graven hier naartoe gebracht. En zolang ik hier werk, dat is ruim 20 jaar, komen op de maandag voor de Vierdaagse de militairen hier kransen neerleggen. De kranslegging is dit jaar niet onopgemerkt voorbij gegaan. Door de Bond van Antifascisten werd in actie gestart om de ceremonie tegen te gaan. De begraafplaats biedt namelijk ook onder andere plek aan NSB'ers en andere oorlogsmisdadigers. Ondanks de aangekondigde actie verliep de ceremonie zonder incidenten en waren militairen vanuit de hele wereld aanwezig om getuige te zijn van dit Duits eerbetoon. Ja, der Nimwegen-Marsch ist eine internationale Veranstaltung, bringt Soldaten aus über 30 Nationen zusammen. Traditionell gehören Kranzniederlegungen wie heute Morgen auf dem kanadischen Soldatenfriedhof oder hier in Eiselstein zur Tradition. Wir wollen diese Tradition pflegen. Wir müssen die Versöhnung über Gräber fortsetzen in die Zukunft. Eine Katastrophe wie der Zweite Weltkrieg darf sich nicht wiederholen. Und ein gemeinsames Gedenken mit den Soldaten aller Nationen, die an diesem Marsch teilnehmen, an Plätzen wie diesem, geben auch ein entsprechendes Gefühl, dass es wert ist, für diese Versöhnung gemeinsam Seite an Seite zu arbeiten. Wir stehen für unsere Werte, wir stehen für unsere Freiheit und sind auch bereit, dafür notfalls zu kämpfen. Naast vele Duitse militairen waren ook Canadezen, Zweden en Noren aanwezig in IJsselstein. Ja, dat is eigenlijk ook iets van de afgelopen jaren en je ziet ieder jaar meer. Ik heb nu toevallig heel veel Amerikanen gezien. U heeft wellicht ook nog andere. Ik heb een Fin gezien en dat groeit. Dat zegt het voort. Al die militaire verblijven op Heumersoord zijn daar een hele week met elkaar blaren aan het behandelen en verhalen aan het delen. En ook dit natuurlijk. Wij gaan naar IJsselstein. Gaan we volgend jaar mee. Zo gebeurt dat. Ja. De Duitse delegatie start de Vierdaagse vanuit Heumersoord en loopt dagelijks 40 kilometer.